Nou, het worden al even van die wedstrijd begonnen. Want eerst ging de witte vlaggen weer omhoog. Wie krijgen vliegen weekend. Maar al wacht je werd de wien waar je komt. Want de meesten van het stadskip die dachten, ja, er is te meer wien. Of nou ja, die wie wel wat wien, de koel wel wat dreunwer. Maar die komt in de verkeerde hoeken. Hij ziet hoe het in het zuidwesten. En het worden al even voordat die man in Lelystad bellen van hij komt aan uit het zuidesten, daar wij ongeveer. Ja. Maar dat wordt een hele tijd, een heel soort oorlis komen nog even. Vastzetter Bart Kupers die moet even zien hoe dat gaat. Maar dan kan de witte vlaggendel en dan kan er start worden. Maar ja, dan ben die skippers in willen om te vechten. Dan gaat het net als eerst hoe de valse startlijn. En dan komen al die oren erachteraan. Nou, dit is de tweede start. En hiervoor had Krek Bolzert te let draait van de Jouwer. En de Jouwer smiet de protestvlaggen erin. En die roppen en razen. De Alco Rijnger staat al voorop te razen naar Bolzert. En Bolzert zal uit de wedstrijd verdwijnen. Nou, dan is er Inge minder. En dan bloedt er tretje een uur om een hele mooie wedstrijd te zien. En zij wiezen voorop bij de Jouwer van we gaan die kant uit. En de protestvlaggen hingen het Sendai. En Bolzert had dus zijn een van de kandidaten voor het tweede plekje door het maar net. Nou, Snits liep het wel goed voor te komen. Dit je van Grauwlands. Nou, dat is wel aardig. Maar hij kan net voortdraaien. En je mag eigenlijk wel voortdraaien. Want daar aan die orenkant, dat leidt de wien. Dat leidt er van de start al. En dat iedere hult niet lezen blijven. Maar ze matten maar terug. Want boven hun, daar leidt Huzem en ze kennen het draaien. Ja, daar gaat Grauder achterlangs. En die zal ik wel achter Huzem langs matten. Maar ja, die kan voortkomen. En voortkomen matje. Nou, de Grauwsters die willen alles om dat tweede plekje te bereiken. Maar die weten wel dat ze eerste net meer worden zullen. Want dat wordt vies te moeilijk. Maar zij moeten de strijd aan gaan met Jouren en Bolzert. Nou, Bolzert leidt eruit. Nou, dan komt Wals Eind. Die komt wel uit die wal en die gaat van Jenne Bordel. En het short het hele spul op een oude oer stuurboord. En ze lezen zelfs oer bakboord. Ja, dat is de slag. En dan moet het meeste er al hier achterlangs. Dag, zei het tegen Klaas van der Meulens en iedereen. Behalve Pieter Brouwer van Jereveen. Want die is er oer heen raast. En die kan nog krek voor de Walseinders om de tonnen komen. En eindelijk, Jereveen leidt dus een keer eerste. Ze zijn super blied. De man al leidt Walseind nog deun op de loer. Maar dat zal in de rin van de wedstrijd geen probleem worden voor Jereveen. Er had trouwens helemaal geen probleem hebben in deze wedstrijd. Nou, dan komen de Walseinders op die tonnen. En ja, dan komt de rest. Grauw komt er redelijk dichtbij. Zit wat te verrotten met Drachten om daarheen te komen. Achter Jenne Waard zit er nog voor. Langbart zit er nog voor. En voor het Snits. Snits zit wat achterin. Die zit... Jongen, dat zien de Alve, de ambitie. Ja, ze komen wel om die tonnen, maar er zit een hulpveld voor. En Snits komt eigenlijk net goed uit de startblokken. En dan moet je eens even zien hoe het Grauw dat doet. Eerst even bij Jereveen. Gewoon voorop, mooi, loert inhelje. Op tijd bij de tonnerij. En dan wat er even Lutsenburg en Grienburg. Maar oh, wat gaan ze er zin om. Want ze gaan San min hier gaan. En ze willen eigenlijk wel eens even een hele goede wedstrijd zielen. En dat zullen we dan mooi Joert kennen. Dus op wij naar het strand. Nou, dan eens even naar de restje. Hoe komt dat bij die man? Grauw en Philips en Drachten. Die zitten wat bij elkaar te griemen. De hele mannen en bedoel ik. En Alco Rijnga, die reed achter langs de protestvlaggen. Trog. En die zocht de Snits achter hem aankomen. Die is nog vol verder voortzakken. Nou, en dan op een nij bij de heugste tonnen. Met de hele mannen het mij Drachten in de slag. En dan liep het krek te gaan. Maar ja, je moet nog wel om die tonnen. Hè? En dan is de boog wat wiet worden. Want ze zijn wat benauwd van Drachten. En dan kan Drachten daar binnen terug. Kan Drachten daar binnen terug. Zou Drachten daar binnen terug kennen. Dek en Drachten binnen terug. Dat is geen enkel probleem. Nou, zo ziet er geweldige mooie strijdweek. Een hele mooie wedstrijd om naar te zien voor het publiek. Nou, dan eens even verder zien hoe het met Grauw gaat. Want daar ben ik wel benijd naar. Grauw die rukt op naar het vierde plak. En die zocht Langwar. En dan komt Grauw eigenlijk in de positie dat ze Langwar voorbij matten. En dan hebben ze eigenlijk het zicht op het feit dat Snits net meer in één keer kampioen worden kan. Nou, nog eens even zien of het met Langwar slaagt. Nee, een keer bij de wal draaien. Maar Langwar gaat nog krek. Ja, die weer draait. En ja, dan roepen ze van je moet ik draaien. Nou, zei Visser, dat doe ik dan. Maar eens even zien. En nog eens even zien, zei Jaap Zwager. Maar ja, dan leidt Grauw er al voor. Maar die er in één keer boven doken. En die doekt dus op naar richting het vierde plak.
Lodewijk Meter die zielt boven Snits. Lodewijk Meter zielt boven Snits. Ja, het zou dus een keer kennen in lang war. Maar het is nooit zo. En Snits komt net vooruit. Snits is op het heden net kampioen. Wilst Heerenveen on de leiding leidt, gebeurt alles wat wij verwachten hier net. En dat is dat Snits kampioen worden zult. Want Grauw komt heult niet meer naar voren. Shit, je ging ze wat zijn al voorbij. En die leidt intussen op het tweede plak. Want Jenne Wout die op het tweede plakje kwam. Die ze voorbij gaan in het Vaderwiese rek. Maar wat zijn maar dus ik belies Jaan op Grauw. En dat betekent dat Grauw heult niet verder voorkomt. Ja, en dan shot Gerard Pieters. Maar ik al eens even achterom. Jeetje, komen die Grauwsters er nog achterom. Dan mat Snits wat waan. Snits zil wat waan matten. Want ze willen eigenlijk Joert wel kampioen worden. Maar het slag het nog steeds net. Want dan kom je op het tonneta. Hoe stuurbe, dan ben je eindelijk Huzem voorbij. Maar ze zijn bij de allerlaatste, ja. Maar ze kunnen er maar net komen. En dan komen Jouwer onder terug. Daar komt Ljouwert onder terug. En Snits die blijft voorlopig op het 12e plakje liggen. Nou, dan ben ze bij Lemmer in de meest. Dat de zeilmaker zelf even om de kloten wat te verliezen. Want het spul druwt wat in elkaar bij die tonnen. En dan komt het alweer heel dicht bij elkaar. En ik denk dat je dan wel Douwe Visser van Snits hier matten. Dan kan je daar op een door wijze van profiteren. Hij shot. Hij komt dichterbij. En hij rukt op in één keer naar het 9e plakje. En dat betekent dat Douwe Visser dan weer kampioen is. Tenzij het Grauw wat doet. Ja, Heerenveen komt hier tussen over de finish, want die leidt een heel eind voor. En die kennen ze een keer juichen. Dat is verschrikkelijk. Dat is mooi voor die man bedoel ik, maar dat is verschrikkelijk voor al die oren. Omdat het zijn seizoen weer goed. Maar Grauw is nou Jenne Wout weer voorbij. Want die komen eerst op de tonnen en die gaan dan naar beneden en dan naar de finish. Nou, dat liet Grauw net meer sloepen. En dus is Snits net meer kampioen. Tenzij Douwe Visser van Snits, ik werd wat betinkt verzeld. Nou, en ik zal het je maar eerlijk vertellen, want ja, Simone had het dus ik al verteld. Het gebeurt correct. De Snitsers die komen nou aan om de tonnen. En dan hebben ze Langwar passeert. En dan shot Van der Pal vooruit. Zakken we wel achter de Jouwer. Dan komt het helemaal goed. Want dan binnen wij nog kampioen. Ik hiet al verklapt. Sorry Elke. Het Heerenveen wint Joet. Tweede Grauw, Jenne Wout treden. Drachten vierde, vijfde de hele mannen. Zegde wat zijn de Jouwer wordt zonde. Snits. 8e, 9e, Ljouwert, de Lemmer wordt 10e. Langwar wordt 11e, de Zuidwesthoeken 12e, Huzem 13e en Bolzert die verliert de wedstrijd na een fout bij de start. Dan het algemeen klassement. Hij is kampioen, er is niks meer aan te doen. Douwe Visser met de snekerpan op het eerste plak. Net meer in te heljen. Maar daarachter is mooi nog een hele mooie strijd te zien. Grauw zit op het tweede plak met 40,9. Dan op het derde plak de Jouwer met 46 punten. Drachten op het vierde plak met 48 punten. En Jenne Wout op het vijfde plak met 52 punten. Nou, ik heb Bolzert er nog even bijnemen op het zesde plak. Maar haast 54 punten, 53,9. Hielendal onderaan Huzem